Goeiedag, goedenavond, dames en heren. Mijn naam is Jozef Auer. Ik ben de senior eerste fagotist van Philharmonie Zuid-Nederland. Inmiddels al in beroep van 40 jaar dat ik fagot speel. Op mijn 17 begonnen, dus u kunt uitrekenen hoe oud ik ben. Wat u ziet van mij, ik heb een coronabaard. En ik heb begin van de coronacrisis mijn baard laten groeien met de bedoeling als ze eerste concert gaan spelen terug met orkest weer een beetje bij te knippen. Zoals u ziet heb ik al redelijk lang. Dus de eerste concert zie ik nog niet zo snel aankomen. We hebben een leuke workshops gepland voor HAVA, dus voor jullie allemaal. Maar dat is jammer genoeg, omwille de coronamaatregelen kan het niet doorgaan. Dus gelukkig hebben de mensen iets leuks bedacht. Een soort online cursus en dat gaan we nu doen. Ik vroeg me af, wat hebben jullie het meeste baat bij? Als fagotist, als hoboïst, überhaupt als blazer. Want mijn boodschap gaat niet alleen, wat ik vandaag ga doen, niet alleen voor fagotisten, maar het is ook voor hoboïsten, ook bruikbaar voor klarinetisten, misschien een fluitisten vallen uit de boot omwille een aantal andere technieken qua ademhalingstechnieken. Waarom ademhalingsoefeningen? Het is heel simpel. We hebben nu geen orkest, jullie hebben ook geen repetities. Jullie moeten zelf een beetje die discipline hoog houden en thuis oefenen. En ik kan jullie wel echt eerlijk bekennen, dat is heel erg moeilijk. Ook voor mij als professioneel. Ik zeg vroeger tegen mijn leerlingen exact hetzelfde wat mijn leraar zei vroeger tegen mij. Namelijk, als je 1 dag niet speelt, voelt je dat. Als je een week niet speelt, dan hoort je je collega naast jou. Als een maand niet speelt, hoor je je collega's in het orkest. Nou, en als je een half jaar niet speelt, misschien hoort de dirigent ook. Maar ja, goed, dat is maar een grap. Maar ergens is dat wel waar, dat jij vooral je fysiek moet omhoog laten zijn, sterk houden. Moet je blijven oefenen. En dat is heel erg moeilijk, want heb je niet meer de motivatie met een orkest te kunnen spelen. Toch is het zo, zeker bij fagot en ook bij hobo, dat zei ik altijd mijn leerlingen vroeger. Je moet niet veel studeren, je moet geen uren per dag spelen. Dat heeft geen nut, maar speelt elke dag een beetje. Waarom? Omdat we bepaalde spieren hebben en de spieren verslappen heel erg snel. En dat fysiek weer op te bouwen duurt weer 2 of 3 keer zo lang dan zoals je dat niet gedaan had. Dus alle dagen een klein beetje. Ik denk, die oefeningen wat ik voor jullie hier klaar heb, is 10 minuten op een dag is gedaan. En de ademhalingsoefeningen, waarmee ga ik beginnen, moet je niet eens elke dag doen, maar begin van een periode. Heb je een week niet gespeeld, nou controleer je ademhaling eventjes. Want uiteindelijk, dat is een van de belangrijkste delen bij een blaasinstrument. Soms krijg ik de vraag, beter gezegd, ik krijg vaak de vraag van mensen die niks van blaasinstrumenten afweten. Fagot is toch een zwaar instrument om te blazen. Ik kan het niet ontkennen, dat is zwaar. Maar toch niet zo zwaar als men denkt. Namelijk, je moet een bepaalde techniek hebben, ademhalingstechniek, en dan is het eigenlijk goed te doen. Zo kan een klein kind van 9 jaar zonder problemen fagot spelen. En op iemand op oude leeftijd ook, zonder dat hij te zware fysieke inspanningen moet doen. Maar daarvoor is de belangrijkste en een van de belangrijkste voorwaarden is dat je ademhaling goed zit. Ik ga een aantal oefeningen aan jullie meegeven. Zoals jullie zien, ik ga deze oefeningen zittend doen. Waarom doe ik dat zittend? Want je 90% van je carrière als fagotist zit je sowieso in een ensemble, in een orkest. En staan studeren is ook veel vermoeiender, daar ben ik eerlijk bij. En de zitten is ook belangrijk. Maar heb je een aantal punten voor. Heb je een goede stoel nodig? Ja, het is logisch dat je dat moet hebben. Dat niet te veel wibbelt en goed zit. En jij zit op je stoel, ik ga even tonen, ik draai eventjes mijn stoel om. Jij leunt niet naar achter, jij zit niet zo. Jij zit tegen een leuning aan als je dat wil, maar altijd een klein beetje naar vooruit gebogen. Niet te veel, maar toch een klein beetje. En zo begint de eerste oefening, wat eigenlijk is heel erg simpel. Neem je fagot opzij schuiven. Hij moet ervoor zorgen dat als je gaat zitten, je handen zo naast jou buiten draait. Waarom? Als je handen zo doet, gaat je schouder weer naar voren en naar beneden.
Doe je dit, heb je automatische beweging waarop je rug min of meer recht zit. Dan zet je je hand op je knie. En zoals je geleerd had van je leraar, ademt je in door je neus of door je mond, maakt niets uit. En probeer een keer de lucht zo diep mogelijk met je middenrif, dus de spier wat hier zit, naar beneden te duwen. Voelt dat wel en houd het eventjes vast. En dan blaas je het weer uit. Even een paar keer doen. Dan leg een keer je hand hier achteraan en voelt dat ook daar lucht komt. Dat is meestal weinig. Wat moet je dan doen? Doe je handen zo, buik, zet je in je buik een beetje zo, buigt vooruit, je ademt een keer zo in. En uit. En leg je hand hierop en je voelt het, als je recht komt, dat lucht in zat. Dit moet je een paar keer doen. Gewoon 3-4 keer achter elkaar, dan voel je dat de lucht netjes naar beneden gaat. Dan weet je dat hier een spier zich bevindt, die eigenlijk onder de longen zit. Als je diep inademt, wordt de spier naar beneden gedrukt. En eigenlijk wordt, als je dat loslaat, controleert, kun je loslaten, komt de lucht weer uit. Denk eraan als je hardlopen bent, je middenrif gaat op en neer de hele tijd. Hè? Maar dat kunnen wij dus niet doen, niet gebruiken als galblazer. Als fagotist zeker niet. Want bijvoorbeeld als ik te laat in orkest kom, en moest ik heel trappen nemen, dan adem ik zo. Maar dan kan ik dus mijn adem niet meer controleren. Dus dames en heren, als je repetitie hebt, alsjeblieft, ga op tijd naar het repetitielokaal. De andere oefening, eigenlijk heb ik hier een kaarsje daarvoor bij. Nou ja, jullie vragen nog waarvoor dient dat kaarsje. Eigenlijk dat is ook een ademhalingsoefening. Dat doen wij op een heel simpele manier. Dus ik zei net, gecontroleerd ademhalen. Dus een paar keer in de ademhalen weer, een beetje de handen zo leggen. Wat we eerst gaan doen, even dat controle eventjes oefenen. En een controle oefenen met de simpele, eigenlijk een hatha yoga oefening. Dat gaat om dat je alle lucht uitblaast, dan ademt je langzaam in, laten we zeggen 6 seconden tijd. Dan hou je adem even 3 seconden stil en doe je weer 12 seconden alles uitblazen, gecontroleerd. En dan weer 3 seconden niks. En dat 2 à 3 keer achter elkaar. Ik ga even demonstreren wat je ook kunt doen. Gewoon een metronoom naast bij zetten. Of kijken naar een wandklok. Want die kun je de seconden volgen. Hè. Kijk, dus ik zal zeggen 3 inadem. Dus eerst alles uitblazen. En nu eerst dan 6 seconden inademen. 3 seconden vasthouden. En 12 seconden uitblazen, langzaam. En 3 seconden wachten. En opnieuw. Dit is een typische oefening van een yoga. Jullie kunnen dit met de gevorderden kunnen ze die aantal seconden verdubbelen. Je kunt ook wat verminderen. Als je begint een beetje lastig hebt, doe ik hier maar 1 of 2 seconden. En dan, maar altijd in verhoudingsgewijs doen, dit oefening. En jullie vragen af waarvoor de kaarsje hier dient. Eigenlijk is niets anders dan als je de ongecontroleerde ademhaling hebt, dan blaas je de kaars automatisch uit. Maar voor fagot en hobo spelen, wij moeten eigenlijk onze adem heel goed controleren en beheersen. En een kaars dient ervoor. Ik ga nu dezelfde oefening doen en dan gaan jullie zien, als ik 12 seconden blaas, het belangrijkste is dat de kaars alleen een beetje beweegt. Als ik te hard blaas, dat gaat uit zijn.
Dus ga ik weer dezelfde oefening doen. Draai ik misschien zo, dan zit je beter. Dus alles uitblazen dus. Zes seconden inademen, even 3 seconden wachten en nu heel geleidelijk uitblazen. En dan weer wachten. En natuurlijk, met palmen moet je de kaars ook uitblazen. Ziezo, dit zijn eigenlijk 3 basisoefeningen als fagotist, hoboïst kunt gebruiken. Waarom zeg ik voor fluitisten niet? Omdat fluitisten hebben een andere amesure. Ze hebben veel meer luchtverlies. Wij, hoboïsten, fagotisten en deels ook klarinetisten, we moeten ons adem ietsje beter anders beheersen. Dus meer de beheersing. Dat komt eigenlijk de kaarsje niet uit te blazen, wel de metronoom uitdoen. Dat is ongeveer mijn boodschap wat dat betreft. Ademhaling. Dit moet je niet elke dag doen. Als je begin van een periode elke week 1 keer 5 minuutjes dit doet, dan voel je dat je adem goed zit. En dan kun je dat eigenlijk heel makkelijk toepassen op je instrument. Wat heb je nog nodig in coronatijden met je instrument? Ik zou zeggen, speelt alle dagen een beetje, speelt leuke dingen. Maar als je nog niet de optimale fysieke krachten hebt, dan moet je dat opbouwen. En dat doe ik eerst met ademhalingsoefeningen. Daarna doe ik eigenlijk een beetje saai oefening, maar moet je niet te veel doen. Een paar minuutjes op een dag. Ik noem dat de lange notenoefening. En dat is eigenlijk niks anders. Dan neemt je riet, neemt je instrument. Dat blaast je een beetje in. Een paar nootjes, zien dat de riet voldoende trilt. Die doet dat wel. Ik weet het, toonladders, toonsoorten doet niemand graag, geen enkele leerling. Maar ik denk dat jullie eerder professioneel zijn. In gedachten toch, hoop ik. Dan moet je toch af en toe keer dat wel doen. Ik neem een toonsoort nu, maakt niets uit. En eigenlijk begin ik paar lange noten spelen. De lange noten eigenlijk is een beetje dom. Kun je de metronoom weer opzetten of kijken naar de klok. Probeer een keer de noot zo lang mogelijk en zo stabiel mogelijk blijven spelen. Gewoon een gekozen dynamiek, maakt niets uit aan het begin. En dit bijvoorbeeld in G groot, elke noot eventjes, zolang je adem op is. Dat kan iets langer duren, hoeft niet 30 seconden vasthouden, maar gewoon eventjes. Even proberen. De tweede oefening is iets moeilijker en dat is eigenlijk exact hetzelfde. Kun je afwisselen, ene dag dit, andere dag deze oefening. En dat is eigenlijk hetzelfde. Je zet de noot aan zo zacht mogelijk, maak je een grote crescendo en dan een lange diminuendo. Hier hoort je weer datzelfde 3, 6, 12, 3 terug. Dus dezelfde verhouding als bij die Hatha yoga oefening. Kijk, het ziet ongeveer zo uit. Hè? Ja, ik ben nog niet ingespeeld, dus hoort je, dat wibbelt nog een beetje. Maar hoe vaker je dat doet, hoe beter dat wordt. En dit doe je op elke toon. En dat doe je in 1 octaaf bijvoorbeeld. Hoef je niet alle noten direct spelen. 1 octaaf is voldoende. Begint altijd ergens in het midden. Niet te hoog, niet te laag, omdat vraagt een andere amesure. Na een paar dagen, als je dit geoefend hebt, kun je wel een hoger register doen. Bijvoorbeeld. En later ook de lage, wat ook veel lastiger is. Hè? En zolang dat je kunt doen. Kijk, doe je al deze 2 oefeningen, dan bouw je al fysiek op. Dus kun je al
Zeker van zijn dat de volgende repetitie, als het komt en als je heel lange partijen moet spelen, dat je al toch fysiek mee kunt gaan. En dan natuurlijk de eeuwige vraag van de toonladders, want dit was voor je ademhaling tot nu toe. En dat is eigenlijk de basis, dat is het belangrijkst. Maar jij moet je ook voor je vingers iets doen en dat is ook techniek. Mijn raad is, wat techniek betreft, nooit te snel. Nooit te snel. Liever langzaam en geleidelijk versnellen dan direct te snel doen. Gewoon een toonsoort, een toonladder van G groot en dan speelt je gewoon zoals ik dat doe bijvoorbeeld. Zo simpel. Natuurlijk, als fagotist, hoboïst, moet je ook staccato, dus snel met de tong kunnen doen. Dat doe je zo. En natuurlijk is dan te langzame staccato. Wil je staccato opbouwen, dat je snel kunt spelen, dan doe je bijvoorbeeld zoiets. En zo verder. Of bijvoorbeeld. Dit doe je best met een metronoom. Kun je beginnen aan 60 bijvoorbeeld. En dan geleidelijk versnellen. Elke dag een beetje hogere metronoomcijfer instellen. En dan ga je wel zien dat automatisch komt het wel in orde. Daar heb ik zeer goed vertrouwen in dat bij jullie ook gaat lukken. Ik denk dat is mijn kern van de boodschap. Je kunt natuurlijk ook de terze gaan spelen. Ja, we moesten allemaal doen vroeger. Hè. En zo weiter, en zo weiter. En de drieklanken. En de staccato, ook hetzelfde. Kun je allerlei vormen zelf bedenken. Je kunt in triolen spelen, achtsten en noem maar op. Hè. En als je dit doet, alle dagen, die paar oefeningen, ik heb thuis getest, het is ongeveer met een toonladder erbij, is ongeveer 12 minuten fagot spelen op een dag. Maar van dat 12 minuten is dubbel en dik waard. Want als jij dat alle dagen doet, bouw jij je fysiek wel op. En daarnaast kun je nog een paar leuke stukken spelen. Een beetje even oefenen voor de volgende concert van Harmonie. Ik weet niet welke partij jullie allemaal spelen. Komen zeker technische dingen tegen wat lastig zijn. Mijn advies, altijd heel erg langzaam en traag studeren. Traag studeren, geef je vingers en je hoofd de tijd om dat te kunnen opnemen. Snel spelen aan het begin heeft geen nut. Dat kun je wel later doen. Nou, wat hebben wij nog nodig in coronatijden? Dat moet ik zeggen, dat is een lastige punt. Namelijk, als je fysiek al hebt, heb je nog altijd één belangrijke factor wat je spelen nogal kan beïnvloeden. En dat is dit klein stukje gereedschap. Je riet. Ja, in deze 1,5 meter maatschappij, dat is heel erg moeilijk om elkaars rieten uit te proberen. Ik weet niet hoe jullie dat doen. Ik koop meestal mijn rieten. Ik maak het ook heel vaak zelf. Maar dat is lastig. Je kunt nu moeilijk aan een leerling een riet geven. Hier, alstublieft. Ja, ik kan ontsmetten in ontsmettingsalcohol. En ja, dat smaakt de riet naar niks. En als je dat doorst word je ook nog zat volgens mij. Maar goed, je kunt dat wel proberen. Maar probeer een keer je rieten goed, laten we zeggen, bewaren. Na elke speelbeurt eventjes onder de kraan afspoelen. Niet te veel, niet te hard, moet je niet wassen of zoiets. Gewoon eventjes afspoelen, afdrogen en zo steek je je doos weg. Maar ja, als de rieten niet meer goed functioneren, wat moet je dan gaan doen? Je kunt nu moeilijk hulp vragen van anderen, dus ben je op jezelf aangewezen om iets met dit te kunnen doen. Kijk, ik heb hier op een tafeltje een klein assortiment gereedschap, een soort basis. Dit kun je wel in verschillende winkels, ik mag geen winkels noemen hier, maar jullie weten beslist welke ik bedoel. Er zijn 2 zaken waar je zeker terecht kan. Wat je nodig hebt, heb je eigenlijk een rieten mes nodig. En dat is meestal dit soort Zwitserse mes, omdat het een bepaald gewicht heeft.
Niet 100% noodzakelijk, maar het is toch goed als je dat professioneel harmoniemuzikant dat al hebt. Een tongetje, dat stop je in de riet als je aan het werken bent. Het zo opbindt door noemen wij dat, om de riet te kunnen vasthouden. En eventueel een tang, een beetje schuurpapier, fijn schuurpapier, niet te grof, 400, dat is prima. En als je zwaar kunt investeren en ruimer, dat de riet goed of je S of je bokaal past, is wel aangewezen. Dit is een duur gereedschap, maar wel de moeite waard, vind ik. Verder bestaat een heel leuk boekje, dat kun je nog ergens krijgen, het opbinden en afwerken van een fagotriet. Dat komt uit het atelier van Maarten Vonk, dat mag ik duidelijk op zeggen. Bind je zelf een rieten op, is niet erg, maar op de laatste pagina, en dat zetten we op de site denk ik heb een briefje mee, dat is eigenlijk een heel erg leuke lijst. Wat moet je doen met de riet als bepaalde misfunctie heeft, als het te zwaar is, als het te licht is. En kijk, pak een oude riet en probeer het eens uit. Het is echt de moeite waard om dat zelf te kunnen. Ik neem het aan dat heel veel van jullie dat ook dat zelf kunnen. Kinderen hebben, jongeren hebben misschien wat meer moeite. Maar probeer het wat te leren, want in de komende maanden word je aan jezelf aangewezen. Kan niemand je niet helpen, want het is misschien niet echt verantwoord dat riet proberen en dan teruggeven en jij probeert het weer. Niet noodzakelijk dat je corona gaat krijgen, maar is toch ook soms wat minder hygiënisch. En dit is toch een stuk wat je zelf moet kunnen doen, vind ik. Ja, beste dames en heren, ik wens jullie in deze coronatijden, rare tijden voor iedereen, toch veel moed en goede zin om toch te blijven oefenen. Ik ga dat ook doen. Niet makkelijk de discipline op te brengen, dat geef ik eerlijk toe. Ook voor een professional niet, want wij leven van concerten, wij leven naar een concert toe en nu zijn er geen concerten. Maar probeer iets leuks te maken, neem iets op. Op YouTube, zet op YouTube. Ik heb zoveel collega's die voor de lol zoiets gedaan hebben. Doe zoiets, waarom niet? Neem jezelf op, luister naar jezelf, stuur je naar je vrienden en kameraden. En zo komt je eigenlijk deze tijd makkelijk door, of makkelijker door. En ga je toch het belangrijkste, je plezier bewaren van musiceren. En van hot en hobo en blaasinstrumenten spelen. En jullie weten, bij de eerste concert gaat mijn Bart eraf. Bedankt voor jullie aandacht.